Woensdag 1 juni is het Nationale Straatspeeldag. Overal in het land zijn activiteiten speciaal voor de kinderen en dan lekker midden op straat. De auto's en de fietsers mogen dit keer niet in de straat en de kinderen juist wel. De activiteiten zijn van kleinschalig, lekker gezellig met de buurt. Van het leven kent, is al rijk, al is er ook geen cent, voelt zich blij met een lach, leeft gewoon met de dag. Het leven is net als een diamant, stralend mooi, maar met een scherpe rand, maar het geluk ligt op straat, dus geniet. Kleine dingen zijn zo vaak het meest. Zo groots uitgepakt is er ook in de Medemblikker Span. En daar zijn we nu. Jij bent de initiatiefnemer van de activiteit hier, het Medemblikker Span. Hoe ben je erbij gekomen om iets te organiseren? Nou, ik heb een dochtertje van 6 jaar. Die had vorig jaar al gezegd, papa, je hebt een buitenspeeldag. Dus ik heb contact gezocht met Nickelodeon. Ja, toen was ze laat met de aanmeldingen vorig jaar. Ruim van tevoren heb ik een aanmelden gedaan via Nickelodeon. En dan, toen zeiden ze, ja, je bent nu heel vroeg met aanmelden. Ik zei, dan gaan we gelijk de aanmelding bevestigen. En zodoende ben ik bij een organisatie uit Bunschoten en Nijkerk om de tafel zitten. En hebben het een beetje te groot eigenlijk opgezet. Ja, je zegt te groot, waarom te groot? Ja, ik zie de andere straat hier in Bunschoten, ja, die hebben 1 of 2 luchtkussens. En die organisatie die kwam gelijk met alle activiteiten wat ze hebben. Wat is er allemaal te doen? We hebben een opblaasbare kussengevecht. Een doelschieting met punten. We hebben een springkussie, pandavoetbal. Ja, we hebben patat voor de kinderen. We hebben een buurman. Ja, die staat met broodjes warm en noem maar op. Dus dat gaat allemaal goed. We zijn een beetje aan het eind van de middag. Hoe gaat het tot dusver? Nou, het is gewoon een heel geslaagde dag. Want om 1 uur is de burgemeester geweest hier met de opening. En Peter van Dieren, ook een bewoner van de Medemblikker Span, die heeft aan de opening gedaan. En de burgemeester heeft hier de afdeling gedaan op 10-9-8. Ja, dat was gewoon, de kinderen deden leuk mee. En tot nog toe mogen we niet blijven kinderen komen. Hoeveel kinderen zijn er? Ik denk dat we tot gemiddeld 250 kinderen dat er aanwezig geweest is. En dan wisselend van, niet iedereen is er de hele tijd, zeg maar. Ja, ze komen natuurlijk hier uit de omgeving, dan gaan ze even naar huis toe, dan komen ze weer terug. Ja, je hebt toch een beetje de verloop. Nou was ik op het moment dat jullie de ballonnen de lucht in lieten, in de Graafjes. Daar is ook een straatspeeldag, ook heel gezellig. Die ballonnen gingen de lucht in, hoeveel waren dat er? Dat waren 250 ballonnen. Van tevoren hebben ze opgeblazen met helium. En toen hebben we om 3 uur hebben gezegd, we gaan nu een ballonnenwedstrijd ervan maken. Dus ja, dat was een leuk gezicht om de lucht in te gaan. Wat moeten de kinderen betalen om mee te mogen doen? De kinderen betalen 1 euro bij binnenkomst. Dan krijgen ze patat gratis. Maar die euro die er betaald wordt, die gaat hier naar de Spakenburgse ziektebrik. Dus ja, we willen dat zo gauw bedrijf bekend is, willen we vrijdag in principe dat gaan schenken aan de brik. Ik zie daar ook een clown, wat doet hij hier? Ja, die is een beetje, die lopen hier een beetje rond. Dus dat is, die vermaakt de kinderen ook een beetje. Dat hoort er toch een beetje bij een buitenspeeldag. Hoe zijn de reacties van de kinderen? Ja, dat vond ik uitstekend. Ja, ze zeggen nu wel, Sjaak, gaan we dat volgend jaar weer doen. En, gaan jullie dat volgend jaar weer doen? Nou, misschien hebben we willen het volgend jaar in principe wel weer doen hier. We hebben dan met de organisatie misschien dat er een mogelijkheid is op een spuitplein hier in het dorp. Dat we het nog groter op kunnen zetten. Dus we gaan eens even met de burgemeester om de tafel. Het weer kun je niet bestellen, maar dat is super. Geniet van het zonnetje, van de kinderen, van de activiteiten. Fijne dag nog. Oké, dankjewel.